Goejoen, het is man die Olve maaien welkom bij Bient. Miljoen, Jan Houter had de kanon hoe de skiertnis van de Waterlands krun en wij maaien hem als eerste in Sjen. Ruijs Spanninga die jouw tips om vat te komen dat jouw carbonades en hamburgers ombanen op de barbecue, misschien miljoen. En gillende en flauwvallende famkes, het zit Allan Hoekman te wachten in dat hij in de nije boyband Stad en Land zit. Kom maar op, soms zie je niet. Als zij lacht, dan is het zomer hele jaar. Jouw knappe kerels op een stroon en de famkes staan er al achter. Hoeveel famkes moeten er nou bij hem staan voordat je band een succes is? Nou, er mogen nog wel meer, wat meer worden als op het strand, uiteraard. Ik heb eigenlijk geen flauw idee. We gaan niet alleen voor de famkes, maar we gaan voor eigenlijk een veel groter publiek. Gewoon de moeders met de dochters en de papa's en mama's, of papa's die achteraan bij de bar met een biertje staan. En we pakken het wel wat uitgebreider uit dan alleen de meisjes. Oké. Ja. Ja. Hoe dat al je shit en de clip ook, want die is krek lanceert. Ja. De mooie aan zijn shit. Leuk? Zullen we dat wel? Yes. Oké. Ja. Wij zullen het even hebben over dit boek wat ik hier heb. De geschiedenis van de Wadden, een kanon. En er zijn al zoveel boeken schreeuwen over de Waterland. En toch komen er heel iets naar je bij. Nou, deze is krek verschijnd. Schreeuwt door Jan Houter. En heel veel mensen kennen hem als Jan van Vlieland. Welkom. Hoi. Ja, wat ik krek zei, er zijn al een heel soort boeken. Je komt krek van skiën. Daar heb ik in boekwinkels zien daar. Ja. Nou, dat is in het binnen. Ik zie een boeken hoe schreeuwen. Waarom moest deze er nog bij? Nou, ik schrijf altijd samen met Anne Doedens, historicus. En toen wij vorig jaar met het boek van 1666 bezig waren, toen ontdekten we... De bron van dat wie een... Dat was eigenlijk van de brand bij Vlieland Ja. en de brand op de Schelling. Maar ik moet zeggen, toen ontdekten we in die buitenlandse archieven zo verschrikkelijk veel oud materiaal. Ook van de andere Waddeneilanden. Dat we zeiden, dat gaan we doen. Alleen zo... Het moet allemaal volgens archieven de waarheid zijn. Dus niet van, ik heb een verhaaltje gehoord en ik schrijf het op. Nee, dit is een boek met uniek beeldmateriaal er ook nog bij. Ja. Wat helemaal 100% Het ziet er ook mooi uit, hè? Ja, Mooie, ja. ik heb een beetje zo opgehouden, mooie foto's, hè? Ja. Prachtig oude foto's, hè? Ja, ja. Goed gearwerk, kijk maar alle musea, hè? Die je hem Ja, van dit doen, is hè? echt, we hebben Is dat 5... meer Vlieland dan die andere? Nee, het is alles, hè? Nee, ik heb een goede verdeling. Ik heb het netjes gedaan. Hè? Oké. Ik moet zelfs, mijn buureiland de Schelling komt er ook geweldig af. Oké, Dus nee, ja, ik maar moet soms eerlijk- enige rancune is er soms? Nee, dat bestaat niet. Nee, Nee, dat want hebben we niet. ik zou je vertellen, hè, intussen deden we een ontdekking van je welste. Ja, want jou hebben wat heel mooi. We vonden de oudste oorkondes terug via tip uit Frankrijk vandaan, die van de eilanden zijn. En als ik je nou vertel dat Zal ik ik er deze hier... even- zal ik Ja, die even moet je even zien, zien want ik laten. kan even zien, want Hier dit is- heb ik deze... De vroegste vermelding van Vlielands kerken, 13e eeuw. Ja, dat is 1245. En hier wordt de Capella di Nicolai op Vlieland, dus de Nicolaaskapel, Ja. op de Insula du Vlee. En de kerk op West-Vlieland, die worden door de paus, die hebben het ondertekend, cadeau gedaan aan de monniken van Stavoren. Nou, dat is geweldig als je zoiets terugvindt. Maar wat zou je hiervan zeggen? Van de Schelling, van de Schelling heb ik een hele oude. Die maar, is kan je uit nog pakken? uit de 10e eeuw. En ik heb van Texel vonden we er eentje terug uit de 9e En wat eeuw. voor taal is dit? Is Latijn? Nou, dat is allemaal Latijns. Ja. Ik moet eerlijk zeggen, ik kan het niet lezen. Dat doet mijn compaan aan het doen wel. Maar het is... En wat schreeuwen ze hier dan? Nou, ze hebben hier op een gegeven moment geschreven dat Texel ging over door graaf Floris. Allemaal de monniken. We kregen alle monniken in den landen, hier in het noorden, in Noord-Holland en Friesland, die kregen zeggenschap over die eilanden. Dan waren die graven er maar van af. En er kwam geen klooster op die eilanden. Maar ik moet je zeggen, de monniken hadden het voor het zeggen. Totdat de watergeuzen kwamen. En die kwamen zo'n beetje half 1600. En die watergeuzen, nou, dat waren piraten van de eerste orde. Daar hebben ook
alle eilanden mee te maken gehad. Dat zit je rek in, hè? Dat staat er Een heel allemaal in. laatste koer. En daarna krijg je natuurlijk de geweldige historie van de walvisvaart. Ja, tegenwoordig moeilijk over te praten, maar dat was in die tijd zo. Nou, die heb ik bij skiën nog zien, hè? Daar bij Ja. de City Grutte Ja, Kaak, nou, volgens mij. ja. De walvisvaart en de VOC en de Oostzeevaart, nog heel belangrijk. En dat speelde op al die eilanden. Op Vlieland hadden we, op West-Vlieland zaten alleen al 36 grootschippers die ter walvisvaart gingen. Dat was allemaal begin de 17e eeuw. Toen dat minder werd op Vlie, ging het naar de Schelling en naar Ameland. En zelfs in 1960, 1964 waren er nog schiermonnikoogers die nog op de Zuidpool, rond de Zuidpool mee op walvisjacht waren. Dus dat zit er ook allemaal in. En dan ga je door de geschiedenis heen uiteindelijk toe naar waar de eilanden nu toch voor het publiek zijn. Nou, vakantieoorden bij uitstek. Maar je geeft altijd van die hele mooie lezingen, Dost. Ja. Kennen we dan dit der ik? Ga je dat allemaal, Als ik begin morgen, woensdag begin ik op Vlieland weer met Vlieland Dus dan Toen. hebben we het hele verhaal ik nog een keer jaren. Als jou op Vlieland komen, de eerstvolgende keer, want jij bent een trouwe vriend. Ja, van ik me, kom al 30 dan, keer. dan zal ik je dan zal ik je eerlijk zeggen, dan ben je mijn gast en dan zal ik je een prachtig stukje geschiedenis Ja, is vertellen. Maar wat ik wil... Het is prachtig. Het is al heel mooi. Maar ik zeg je rek een man die ook griezelig enthousiast is. Ja. Die zit daar dus in Londen en Ja. in Parijs zit hij te spitten. Ja. Wat gebeurt er? Had jou dat ze dit vinden? Oh, joh, ik moest in Londen moest ik, daar kom ik in het Nationaal Archief samen met Anne Doedens. Moest ik examen doen. Ik zei, vertel, examen doen? Ja, nou, ik kreeg een heel moeilijk lijstje, daar snapte ik niks van. Heb Anne Doedens voor me ingevuld. Ik heb dat gegeven, klaar was het. Maar ik moet je zeggen, terwijl we in het archief zitten, dan mag je alleen maar fluisteren. Maar dan vond ik weer wat van de Insula de Vlee, van Vlieland. En dan zei ik, Anne, moet je nou eens kijken, man, ik heb nou weer iets geweldigs. Oh, dan kwam dat mannetje weer naar me toe en be quiet, sir, be quiet, sir, be quiet, sir. En zo zijn eigenlijk al die historische gegevens. Ik ga nu een boek schrijven over 500 jaar strandingen, 400 jaar strandingen en reddingen. Dat heb ik ontdekt, hè? Daar vond ik mooie dingen terug. Een Pruisische prinses die in 1699 trouwde met een Londense prins. En na het huwelijk is ze nog een week in Londen gebleven. Toen ging de prinses terug naar Hamburg en die ging met een schip. Maar ze is nooit met de bruidsschat daar aangekomen. Want bij het eiland Vlieën zijn ze tijdens een zware noordwestenstorm met man en muis vergaan. Nou, het zijn allemaal gegevens die je ook in dit boek, waar ik strandingen en reddingen nemen we natuurlijk ook mee. Want daar hebben we alle eilanden mee te maken gehad. En daar kom je allemaal tegen. De drama's die zich bij die eilanden hebben afgespeeld, dat schepen daar gingen. Ik vind het prachtig. Oké. Je bent, Wat een enthousiasme. Dit enthousiasme, dit met toezenden van die boeken verkeep je. De geschiedenis van de Wan is Oké. dus te kepen. Toppie, dankjewel. Waar is het te verkrijgen? Zeg je? Waar is het te verkrijgen? Echt landelijk of is het... Het is landelijk verkrijgbaar in alle boekhandels op het ogenblik. En ik moet je zeggen, het gaat opeens zeer Nou, enthousiast. prachtig. en goed. Nou, meer reclame moet hij dus ook niet. Nee, oké. Hij is riek genoeg, die man, had hij op zijn eiland. Ja, dadelijk zeggen we hier een van de leukste reportages van het seizoen Bient. Dan zeggen we de rugbiers van Grutte Pier uit Lauwert in actie. Ja, en nou we weer wat simmerse temperaturen hellen, kunnen de barbecues massaal onder het stof hellen. Nou, gelukkig hebben wij de master zelfs hier in huis om zijn grillgeheimen mee te delen. En het roekt lekker, hè man, of net? Of net? Want, is dit al wat? Dat heeft op mij dan? Kijk. Dat ziet er goed uit. Dus ik heb een originele manier hoe het echt hamburgers maakt. Dus net van die voorgegaarde dingen die je dan op een barbecue doet. Nog hekken maar net vol zetten. Want het riekelarm je wel uitzetten, maar... Maar dat is dus je nou jong om op deze simmerse jong, hè? Ja. Want kind het nou? Is het nou een geschikte jong op maar, de... Ja, maar het is altijd een geschikt, want ik doe het zelfs in de winter. Ja, maar dat doet ook. Maar zeg maar wij als Waarom zo het net? onervaren types. Nou ja, maar wij willen er een pilsje bij. hè, Ja, dan maar dat wil je kan smaken lekker het zeker. vuur- Maar het maakt niks uit. Het is inderdaad traditie. Hè. Dat we allemaal als traditie houden dat het in de simmer is. Maar ik pleit voor de winter. Maar dat is een ander verhaal. Ja. Even dat beetje mooie reden, hè? Want elke keer de kooltjes ontstekken en vlees erop smieten. Maar er zit wel, het is net zo makkelijk, toch, barbecue? Nou, het is, er binnen één ding is heel erg wichtig. Je moet geduld hebben. Je moet de tijd ervan nemen. Je moet ervan genieten. Dus je moet net denken van, ik doe het even gauw.
En dan is de mooiste momenten in de tuin. Want buiten eten sieren is gewoon echt geweldig. Op het strand. Gaat het wel goed? Ja, hij begint vreselijk te stomen. Zit ik niet goed, hè? Ik denk, ik zal hem even aanzetten. Ik geef Klasse. We moeten net een fik even in de studio. Ik denk, ik zal hem even iets loerder zetten. Maar Dat zet me niet, want toch is het op een camping West, hè? Om te zien wat nou de fijne Op een Roggeberg. kleding is. Op een Ja. Roggeberg. Zullen we daar even naar zien? Dan mag dat ding even nu Komt wel goed. Lekker barbecuen op een camping. Ja, mensen, de mosken die vallen er net van het dak af. Maar wat is het nou? Barbeknoeien of barbecuen? Ik vertel alle tips en tricks zodat het iedereen lekker barbecuen kan. En we beginnen met het opstarten van de barbecue. Ga je wat nog doen? Ja! Tje, we gaan los. Als je barbecue wil, dan ga je dit ding nemen. Een starter. We doen de briketten erin. Dus de houtskool bovenop en die briketjes onderin. Nou, dan hebben we deze ding. Dat zijn aanmaakblokjes. Die ben ik wichtig. Die lees ik eronder. Zo. Ja, Olivier. Wow. Zo. Dit zit er bovenop. En dan giet het wat rietje. En 20 minuten, dan is het klaar. Ja. Pak hem, jongen. Ja, pak hem. Goed zo. Tje. Nou is je hier dat het mooi wit is, dan begint het wit te worden. Dan moest je hem even 2 keer klopje. En dan helft de jes er wat op. In. Oeh, denk erom, ja. Nog een keer. Zo. En dan draai je hem hier om. Komt ie, hè? Denk erom. Tje, het rooster erop. En dan heb je een dot in de midden. En daar zet ik deze in. Want dan ga ik mooi grillen op je dier. Dat wordt nog heter. Zo, en dan beetje olie erop, net te volle, want anders dan is het olie op het vuur gooien. Tje, en dan de onderkant, gewoon zo, tje, dus met de screw, hè, tje. Dat is het. En dan net denken van, nou, we gooien maar helemaal vol, want dat heeft helemaal geen zin. En dan weer een tip, net elke keer draaien maar die tangen, want dat maak ik natuurlijk een beetje grillen. Maar net verbanen vanzelf. Maar als het mooi dof van boven is, dan kan je hem draaien. En dan is het klaar. Rijtje, gaat het wel goed? Gaat het wel goed? Ja, zeker. Dat moet eens even zien, hè. Tje. Het is al mooi dof van boven. En dan draaien we eens om. Tje. Dit is mooi. Je helpt wel goed, hè. Tje. Deze een plakje cheese erop. Doe maar. Jou mij met cheese maar om. Goed zo. Dankjewel. Ziet het er een beetje goed uit? Tje. En dan komt er een lekkere chutney in, deze. Tje. Zelfs maken, hè. Hupskesje, laat het eens even zien. Broodje daar. En tje hoor. Lekker eten. Wow, dat is best niet geweldig. Weet je hier, joh? We hebben alle geklaard voor de simmer. Ik zou zeggen, op een mooi barbecue seizoen. Tjoch. En een glasje rosé, hè, op een camping. Of net? Lekker. Nou, Beppe vindt het echt lekker. Lekker. Beppe vindt het ook lekker. Nou zit ik hier de laatste. En een glaasje rosé erbij. Maar dit is een hamburger, maar net zo'n die, die stuurt zo'n pakje keepjes. Nee, dit is een mooie rundvleeshamburger. Zat het echt jet. En er zit een eigenmaakte chutney op, maar vaske tomaten. Er zit augurkje bij en sla op een broodje. Het is uiterst simpel, maar heel erg lekker. Ja. Maar nou, door wie is dat van een hele grote ploeg ontmaakt? Nou, kreeg ik die even onder het filmpje. Wat ik vaak vervelend vind met barbecue, de keepjes te volle. En heel vaak zus dan krijg je het inversen, kist het in de supermarkt al keepje. Ja, nou, Wat maakt er nooit met wan als het sowieso ook is? net invers een spulkeepje. Als het echt kwaliteit barbecue was, dan moest ik gewoon een mooi, vask vleeskeepje. En dan je naar de slager daar. Maar de supermarkt die is toch goed kist, die doet dat. Die doen dat soms, ja, maar dan hoeft het net direct mee eens te wezen. Dus ik bedoel, net te zeggen, dat was het kerst net op mij. Nee, maar ik bedoel,
wat doe je mooi vlees dat alles ontdooid is en dan is? Wat bevezen was, is het sowieso een heel soort vocht, heel soort wetter. Kerst nooit mooi grillen, kerst nooit mooi kleur aan Jan. Vast vlees is gewoon het allerbeste. En er kerst een heel soort andere methodes, maar dan wat we zeggen, dat weer de directe methode. Maar die indirecte methode is ook leuk. Warmtebronsjes aan de zijkant en in de midden wat del zetten. Kerst de vis in zoutkostman, waar ik altijd op Vlieland nog. En dan circuleert dat. Gewoon prachtig mooi eromheen. Het is een fantastische oven. Ja. En dan is het echt zoen. Want een heel veel mensen die eten die dingen op en dan is het zwart van boeten. En... Het zwart geblakerde, wat we eigenlijk een beetje suggereren op de achtergrond, is eigenlijk net goed. Want dat is onverteerbaar en dat komt in die darmstelsel. Dat is net helemaal oké. We zorgen dat het een beetje aan die orenkant stiert. Maar hij wil wat vuur op steen, maar het met mooi, crispy, lekker wezen. En het smaakt goed. Oké, je zult ervan genieten. Teren dank. Ja, op Hemelvaartsdag hebben wij een speciale uitsturing met de leukste en best bezochte filmpjes van 2 seizoen Bient. Joet hebben we al een vaartbroken van een reportage die het een soort bezoen is op uw Facebook-site. Wij volgen de rugbiers van Grutte Pier in Ljouwert. Nou, en dat filmpje het effect hoor. Want de club die begon dit seizoen maar 40 leden en nu binnen er dat al 100. Je hebt een interview gewoon maar die grote man, hè? Heb jij nou eens in de ene jongen? De ene van jouw Lemke? Nee. Die heeft van die hele dikke bloemkool in. Ja. En als de vaseline op die eren dost, in de scrum, dan heeft dat minder wruwing. Dus dan zit het steeds net zo dubbel. En daarom crackers boxes. What TV show is this or what is it for? Yeah, I love the sport. I mean, it's better than football. I'm a big guy, so generally I'm not the best on the football field, but I'm pretty good on the rugby field. Ja, het wordt spannend. Ik ben een fysieke man. Daniel, come on! Bij elkaar, één ding jongens, ja? Let's go boys! Bind! Check! Stop! Alles uit! Iedereen die zegt dat er straks een Zumba komt. Wat is een Zumba? Dat krijg je als je voor het eerst een draai drukt. En de dames hebben dat gelukkig niet, maar het komt erop neer dat je in je blote pielenmuis staat. En dan wordt, dat is gewoon een heel ritueel omdat je eerst je draai drukt en dan wordt je leuter met alles erbij, wordt in het bier gedoopt en daarna moet je het achterover tikken. Een halve liter. This match, this young boy became a man. He became a rugby man. By scoring a try for this team. Higher than the highest mountain. Deeper than the deepest sea. Is he a woman? Ja, bier en sport, er gebeuren leuke dingen mooi. Ja, voor jou jongens, uit verschillende hoeken van het land maakt je haar op voor een libben in de spotlights. Op de stuit wordt achter de schermen hutwerken onder lancering van Stad en Land. Dat is een nieuwe Nederlandstalige boyband. De eerste single is Vreed uitkwam en een van de jongens uit deze band is de Frieske Allan Hoekman uit Drachten.
Iedereen krijgt kleur door haar. Ze laat iedereen lachen naar elkaar, maar schijnt niet eens te weten wat ze doet. Kom maar op, zon, kom maar op. Maak het mee, want een gezicht zo mooi niet normaal. Kom maar op, zon, zie je niet. Als zij lacht, dan is het zomer hele jaar. Ja, Alan. Hoe is dit om te zien? Ja, dat is natuurlijk wel heel grappig, want we hebben vorige week pas die clip opgenomen. En nu zie je hem hier zo al op tv natuurlijk, dat is wel grappig. Ja, het is echt typisch een beetje dat boyband verhaal, hè? Leuke famkes erbij, fjouwe, stoere kerels. Ja, iedereen noemt het eigenlijk boyband, alleen we noemen onszelf eigenlijk een meer popgroep. Oké. Ja, we richten ons toch meer op een veel breder publiek, zoals ik net aan het begin van de uitzending al zei, dan echt alleen de meisjes. Als je het over een boyband hebt, dan heb je echt alleen over die gillende meiden en zo, maar ja, bij ons mag En echt hele jonge jongens, hè? Want hoe oud ben je? Ik ben 24. Ja, maar die ben echt wel Santje en 18, hè? Die ben echt wat jonger, toch? Vaak. We hebben een jongen van 21 dan tussen zitten en ook al wat ouder, dus ja. Je bent van alle markten Van wat. alle markten. Maar hoe komen ze nou, want het is een hele strenge selectieprocedure West hebben toe. Zijn jongens binnen echt screend, hè? Ja, en audities die in. Hoe komen ze dan bij te lonen, Utrecht? Nou, ik heb natuurlijk al een beetje een solo-carrière achter de rug. Ik ben nu 6 jaar geleden begonnen met optreden. En in die 6 jaar ook regelmatig meegedaan met televisieprogramma's, Bloed, Zweet en Tranen en dat soort programma's. En daar hebben ze mij uit gescout. En net als bij de andere jongens net zo. Ook diverse televisieprogramma's, The Voice of Holland en dat soort programma's. En waar zochten ze nou bij die dan? Nou ja, heb ik het eigenlijk niet eens echt met ze over gehad. Alleen ze zochten echt gewoon naar jongens die konden zingen, die er leuk uitzagen. En die dit wel zagen zitten. Maar zeer gestolen het wel zitten. Want ik bedoel, de Wiestek koest het alleen nog misschien ook wel dwang. Ja, dat is toch moeilijk. De markt is eigenlijk best wel verzadigd. Het stikt van de zangers natuurlijk. En als je dan wordt benaderd voor zoiets, dat is weer iets heel nieuws. En ook met zulke grote partijen, dat je eigenlijk, daar kun je niet onderuit. Dan moet je eigenlijk gewoon ja tegen zeggen. Wat zijn dat voor partijen dan? We zitten bij het label als Dino Music. En dat is het groene dinosaurusje van vroeger, waar Rutje Kot, René Vroger, Anouk en zo altijd bij zaten. En tegenwoordig is het Dreetje Hazes, Frans Duits, Jannes. En dat is weer een onderdeel van 8Ball Music. En 8Ball Music, dat is ook het label waar al de Voice of Holland kandidaten heen gaan. Maar dat is eigenlijk de kist niet. Talpa toch ook? Ja, die kandidaten van die tv-programma's dus van Talpa, die komen op datzelfde label uit. Ja, maar dat is juist wel wat nieuwsgierig is. Het is eigenlijk te grut om het te weigeren. Sorry? Het is te groot om te weigeren. Wat dat vind ik wel. Want je kan natuurlijk zelf door blijven gaan met hoe je bezig was. Of tenminste hoe ik bezig was. Maar ja, dit is weer zo'n nieuwe kans. En een grote kans ook, denk ik. Grutter als solo? Dat denk ik wel. Ja, zo'n aanbod krijg je niet zo vaak natuurlijk. Dat is niet wat dagelijks voor je voeten ligt. En natuurlijk 2 jongens uit het boyband, of uit de groep kende ik al. Dus ja, dat is natuurlijk hartstikke leuk om er met z'n allen aan de slag te gaan en proberen iets moois van te maken. Ja. Zijn er al boekingen of niet? Nou, we zijn voornamelijk druk bezig met de promo-tour nu eigenlijk. Hè. Vrijdag is ons liedje Kom maar op uitgekomen. En we gaan ervoor zorgen dat Nederland Tiers leert kennen. En dan natuurlijk het land in voor de boekingen. Ja, pleinen en feesttenten, zo die kant willen we eigenlijk een beetje op. Zullen we eens even zien wat er gebeurt? Een keer een arts voor jouw jongens bij elkaar komen en dat een succes wordt? Ja. Dit is Zullen we het kennen met deze jongens? Ja, maar eens. Come with me, come with me. Oh my God. Nou, de binnendagen dat Rijtse Jerexa binnenkomt. Maar het wordt heel niet minder trouwens. Maar, Gillende keukenmeiden of niet? Ja. Nou, ik krijg wat harder misschien. Ja. Maar zo dit voor jou, is dit een droom? Ja, een droom. Of is het heel eng? Mijn droom is voornamelijk om gewoon vooral plezier te hebben en dat Nederland die liedjes kent. Ja, en dit is natuurlijk wel iets wat erbij kan komen kijken. Ja, maar het is toch een soort van wiskundige formule. Extra famkes, budget, succes. Tuurlijk, ja. En als die al die liedjes weer downloaden, dan heb ik het ook leuk. Ja. Hier zit een nieuwe Robbie Williams van Friesland. Zo het net? Ja, wie zal het zeggen? Ik heb geen idee, maar... Ik moet je zeggen, het nummer wat ik net hoorde vond ik net te gek hoor. Helemaal Dankjewel. gek. Ja, leuk. Tak, tak. Nou ja, dus de oudere generatie vindt het ook leuk. Dat wie ik je hem doe. Als Jan het goed vindt, dan komt het kleren. Dat zal ik je vertellen. Nee, maar hoe kun je dat nog verder mee? Want er zit toch wel een heel soort geld in, hè? Ja, dat wordt flink in geïnvesteerd. Je moet dan wel presteren. Ja, die druk die ligt er natuurlijk ook wel op je, hè, om te presteren.
Maar ja, dat heb je als artiest zijn er sowieso natuurlijk. Je bent eigenlijk een voorbeeldfunctie. Dus op straat ben je eigenlijk altijd al bezig met het artiest zijn. Want mensen kijken je toch aan. En natuurlijk op het podium voor zoveel mensen... moet je er wel voor zorgen dat je goed uit de verf komt natuurlijk. En Nederlandstalig, is dat bewust? Dat het net Engels is? Erbij? Nou ja, een volksgroep van 4 jongens, dat was er eigenlijk niet meer. Je had natuurlijk Nick en Simon en je hebt LA The Voices. Alleen dat is weer een heel ander genre. En dan heb je Be Brave en Main Street, zoals je net zag in die beelden. Maar die richten zich op een heel jong publiek. Allemaal jonge meisjes. Maar wij proberen toch wel echt een breed publiek te pakken. Lekker volks. En we gaan stad en land af. Oké. Nou, daar heeft de 12 fans bij, zeg ik je. Ja, ik vind dat Into the Great Wide Open, daar gaan we voor strijden. We gaan ervoor. Op naar Vlieland. Hey, hartstikke succes. En ik hoop dat je hier gewoon nog eens een keer komen kist zonder dat er alweer jonge famkes of vrouwen of wat dan ook alweer staan. Maar succes. Dankjewel. Ja? Oké. Dank je. Heren, bedankt voor je verhaal. Dat boek dat komt er wel denk ik in Rijts Bakkermiljoen. Ik heb hem op. Ik hoop dat het wat inspiratiezwaar gaat bij de mensen thuis. Dit weer het van Juno. Morgen is Henk Wolthoff van het COA hier te gast. Hij is eindverantwoordelijk voor de stream asielziekers die het nou in Friesland opvangen worden. Ja, dat is voor morgen. En voor nou een hele mooie joen verder.